De nieuwe contouren van het theehuis die komen weer in het zicht. Dus wij, het voorjaar moet het wel eens weer draaien. Dit wordt de entree. Komt hier. Dus je komt hier binnen. Hier is aan deze kant weer alle keer de toiletten. Komen de toiletten. Die hebben het stuk restaurant. Maar een grote pauze hiervoor. Hier gaan we naar boven. Maar een hele grote treppen. Komt hier. De trapportaal. Aan de buitenkant wordt het alle keer glas. Sinds maar hier bovenop komt alle keer terras. Timo en Marieke kunnen weer vooruit zijn. De bouw van het theehuis is los. En het wordt mooi. Wij zien het theehuis 2.0. Dus dat het wordt, de grutte is eigenlijk beneden is eigenlijk hetzelfde, maar er komt boven komt er een gedeelte bij. En dat wordt wel de eye-catcher van Friesland, denk ik. Dat gevoel wie er net op zo'n 20 februari. Waarom naar dat moment? Op Wijnhuis vanuit België komt telefoon. Het theehuis baant. Nou ja, dan begint op een gegeven moment, dan gaat er wel ergens, dan zei ze van van social media komt dan al heel snel. Dus die band van u ziet in de auto en die hier de filmpjes al heel snel op het schermpje. Ja. Nou, dan denk je van, dit komt echt niet goed. Nee, Marieke, wat gaat het door die heen op dat moment? Het was eventjes heel erg paniek. Maar dat was een minuut of 5 en toen gingen we eigenlijk over in de regelstand. En ja, je gaat eigenlijk in de overlevingsstand. Die overlevingsstand wie won nedig. De strijd met de verzekering wie net makkelijk. Ja, en vooral als er met mensen praat, die zeggen van, heeft u misschien ook erover nagedacht om te stoppen? En daar wist alleen nog maar sterker van. Dan zei ze van nou gaan we ervoor helemaal van, wij gaan helemaal niet stoppen. Waar vreeg het dat dan? Ja, dat zijn mensen van, die moeten wat uitzieken van verzekeringen. Die zien ze van een keer de kosten drukken. En dan denk je van, dat regelen wij zelf wel. Het joeg een soort onwissigens. Maar ja, welke kant gaan we uit? Komt er wat of komt er niks? Nou ja, uiteindelijk is er wel wat komen, net alles. Maar dat je weer verder kunnen. Ja. Maar ja, dat duurt wel even. Dat het 4 of 6 man het duren. En dan een voorschot wie er net. Die meewerking voor wat aan? Ja, maar is dat net altijd zo bij een verzekering? Hoe ben je hem dat ondergaan, die oude man? Ja. Als een strijd, maar wel een strijd waarin we heel erg gesteund werden. Hè. We hebben dat al vaker gezet. Vanuit het dorp kwam er natuurlijk heel veel steun en dat helpt gewoon. En ook alle mailtjes, alle appjes, alle telefoontjes, alle gasten die binnenkwamen. Hè. Op een gegeven moment toen we weer draaiden van wat goed dat jullie er weer zijn. Dat helpt echt. Dat doet je gewoon goed. Je denkt van tevoren dat is niet zo, maar het is wel echt zo. Ja. Al wie het dreig, het positieve gevoel oorheerst het. Het bloedt natuurlijk altijd, de kist net vierde. Maar het is, voor u moet het boek eigenlijk een keer dicht. Dan zei ze, we moeten nou vooruit. Je wil wel een keer achteruit zien, maar dat weet ik niet mee.